Nou. Toen vorig jaar hebben we geen jaren gehad, hè? De eerpels in de grond. De roggen in de grond en de koeien op de weide. Het is amper Pinksteren geweest. Waarom neem je het er niet eens een dag van? Nee, waarvan? Hé! Hey! Dat zal je hebben. Als het schik kan, de rode morgen onder de stier. Ook goedemorgen. Ah, koffie! Mensen, mensen, wat een weertje. Wie gaat er mee voor een ritje langs de trap? Ja, ik. Wat ritje? Ben je weer geen maan aan het strand geweest? Jij en Jelle samen. Neem dan tenminste maan mee van hiernaast. Hé, hey, ja, maan. En Jelle op de bok en ik achterin. Nou, dan blijf ik net zo lief thuis. Ja, laat ze nou toch. Ze hebben zo hard gewerkt de hele winter. Ik kan nooit weten, misschien ligt er nog wat. Ik vind mannen maar raar, hoor. Valt er nou niks anders te zien dan lege flessen en een stukje hout? Jawel, soms een mooi vampje. Maar die liggen hier niet te grabbelen. De zee is toch ook mooi? Ze lijkt op je. Zilver met blauw? Ik zou er best een jurk van willen hebben. Zo zilver als de zee en zo blauw als de lucht. Wacht maar, als je eerst maar eens te bruid bent. Ik te bruid? Ik trouw niet. Wedden dat je met je 20ste getrouwd bent? Dat ben ik vast. Als er geen betere komt, dan neem ik je. Voor huis, doe er een stapje op, jong. Hoe is het voor Jelle? Oh. Hé, dit is toch pas 16? Ja. Nou, toen ben ik hier geboren. Nee, het was een beetje verder. Ja, maar zeker weet ik het niet. Hé, hey, was het een groot schip? Wat zeg je? Hoe hoog waren de golven toen? Ik weet niet, ik was nog veel te klein. Kan je zwemmen? Beetje. Je liegt. Vader kan het ook niet. Hoe heeft je het dan gedurfd? Op zo'n moment denk je daar niet aan. Wees blij dat je het gedurfd hebt. Ben ik ook. Ontzettend blij. Daar is mijn moeder gestorven. Kom hier, zusje. Ja, broertje. Gaan we terug? Op je bolle hoofd. Naar de bosplaat. Zijn. Ja, dat is gevaarlijk, want als de vloed opkomt. Maar ik heb hier een touwtje. Als je daar een trekt, dan gaat deze korf omhoog. Nou, dan zien ze dat petits van kunnen en dan komen ze je redden. Maar waar is het nou echt voor? Voor nood. Voor lui die overvallen worden door de vloed, voor drenkelingen. Zie je? Zullen we een eentje verder gaan op het huis? Ik wil wel. Makker. Als oost en west een bakkerij slaan, dan wordt het donderen. Zo is het boven, met het weer. Zo is het hier met het volk. Ieder stukje land heeft hier zijn eigen geschiedenis.
Kijk, daar lag een brik. En hier is een kotter aangespoeld. En hier hebben pa en ik twee robben gevangen. En hier is die walvis aangespoeld, weet je wel? Toen stonk het hele eiland naar traan. Kijk die meeuwen eens. De meeuw is net een flinke boerenmeeuw. Kijk die wolken daar eens. Er komt een storm ook. Maar hier is het toch mooi? Ik dacht dat er iets in Jutte viel, maar dat was een lege kist. We moeten opschieten, de vloed komt op. Hoe lang duurt het dan nog? Nou, lang genoeg. En als je moe wordt, dan gaan we samen op de hoogte. Zal we bij de aankomst staan wachten? Kom, het drenkelingenhuisje niet ver meer. Kom, laten we gaan. Als ik het hoogste pakken krijg, dan zal ik het als we thuis zijn. Zien we eerst eens dat we thuis komen? Zo. Kan ons niks meer gebeuren. Niet van kunnen moet de korf zo kunnen zien. We blijven hier wachten. Je bent gek, tot wanneer? Tot het eb wordt. Over een half uur is het hier in en al water. Ja, maar dan zijn we toch al lang weer thuis? Ach, je kan nou al bijna niet meer. Ik zie het toch. Ik kan het best. Alleen mijn hieren doen een beetje pijn. Kom dan maar. Ik zit de hele dag met jou hier in het hok, hè? Dan ga ik alleen. Eigenwijze snoepjes. Nou, vooruit dan maar. Het is van kunnen zal ons zo wel tegemoet komen. Vies! Vies! Wat nou? Boven! Mensen zien dat ik doende ben, zo. De korf is gegeten. Dat is een kwajongensstreek. Ik moet eerst dit af hebben. En als het geen kwajongensstreek is, dan zitten ze toch veilig in het drenkelingenhuisje. Eerst dit af. Dan niet. Dan moet je het wel weten. Ja. Mond dicht houden! Uit die neus! Zeg dan op de helft kan je nog passen. Kijk naar je mond eigen! Het is niet ver. Afval! Zeike, Zeike, kom je van het strand? Heb je Jelle Lopke ook gezien? Jazeker, vanmorgen. Ze gingen naar Oost. Zijn ze nog niet weer om? Nee. Oh, maar ik ben de laatste. Er is geen sterveling meer. Hij heeft misschien een andere weg genomen, achter het duin langs of zo. Ik zal er naar hem uitkijken. Oh, meid, wat een weer is het nou toch ineens, hè? Wat zal Jort er wel van zeggen? En, zijn ze nu weer om? Ik ben doodongerust. Ja, had dat eerder bedacht. Jij vindt ook altijd alles goed. Je zijn aan het strand, wat ik je zeg. Dat rotjong kan je ook niks toevertrouwen. Ho, hoor. Ho, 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 ho. Kom, we zijn. Hè? Kom, kom. Dat rotjong. Kom, kom, ho.
de Femke wat overkomen is, hè? Ik ga ze zoeken. Bart. Bart. Heb jij Jellen en Lopke gezien? Geen mens en geen schip te bekennen. Die korf was loos alarm, qua jongenswerk. Als ik ze te pakken krijg, dan zwaait er wat. Loos alarm? Een korf? Dan moet Jellen en Lopke wezen. Portas, port, port. Maar dan zijn ze in het drenkelingenhuisje. Daar kom je toch nooit meer met die vloed? Het spijt me, Lopke. Het spijt me. Het spijt me. Waarom nou? Het was een fijne middag. Behalve dat laatste stukje dan. Nee, dat vond ik ook fijn. Echt waar? Ja. Meen je dat? Ja. Pa! Pa! Pa, hier! Pa! Hier! Zorg maar dat je thuis komt, jij. Zo. Drink dat nou maar eens op. Hoe heet? Ja, dat moet. Dan zweet je de kou eruit. Zo op. Jij blijft in je bed. Moet je een longontsteking krijgen. Ik heb het heet en koud tegelijk. Ja, dat is de koorts. Slaap maar lekker een beetje. Kan ik niet. Het hele bed, dat tijdens een schip op de zee. Is vader erg kwaad? Wel, nee. Rust maar een beetje uit.
Je eigen zuster had je bijna de dood ingejaagd. En waarom? Alleen maar om een beetje stoer te doen. Ja, die Jelle die kan er tegen, hè. Die kan wel best tegen een onweertje. Ja, die bij die kwam ineens. Ik wou nog in het huisje wachten, maar... Ja. En dan de hele nacht daar. Samen. Met z'n tweeën. Denk erom. Ik waarschuw je voor het laatst. Je blijft met je poten van eraf. Er is niks gebeurd. Het is al erg genoeg dat je me moet bewijzen dat je niet met je eigen zus... Het is net zoveel mijn eigen zuster als welk meisje op het eiland dan ook. En hou je brutale smoel. Man. Ik ben toen lange tijd flink ziek geweest. Toch kon ik naar Sint-Jan niet meerijden met de opperiet. Over enkele dagen is het alweer 6 december en dan komen de Sunderums. Jelle en zijn vrienden doen er erg geheimzinnig over, over de verkleedpartij. Maar ik weet dat ze achter elke mondbakkers te herkennen zijn. Deze keer heb ik Maan beloofd mee te gaan naar haar dansen bij Anne Ruig. Want het mens mag toch wel enige vrolijkheid hebben. Waarom hebt u mijn brief niet beantwoord? Is moeder er niet? Die soep brengen bij Sijker van Jort, die is immers ziek. Die gaat dood, zou je zien. Misschien. Maar daarom hoef jij er dan niet zo onverschillig over te doen. Ik zoek een grote stopnaald met een gaatje waar een draadje door kan. Waarvoor? Dat zal jij wel zien als het klaar is. Zeker voor de vermomming van de Sunderum, hè? Nou, ik herken je toch wel. Vast niet. Wedden van niet? In de mand. Al meer dan een jaar is het geleden. Nou, alles behalve grote stopnaald. Ja, je gooit alles door elkaar. Waarom hebt u mijn brief niet ontvangen? Niet het is al meer dan een jaar geleden. Geef hier. Kijk maar wat je hebt gedaan. Het spijt me niks. Doe hem de groeten van mij en zegt dat hij voor mij part nooit meer terug hoeft te komen. Als ik jou was, dan verpruts ik mijn tijd niet met stiekem mijn briefjes aan die pummel. Dat is hij niet. Ik schrijf ook niet stiekem. Ik zal het heus aan vader laten lezen. Hoeveelste brief was het al? De tweede. En de eerste is al een jaar geleden. Zou je mij schrijven als ik wegging? Tuurlijk. Maar jou zie ik elke dag. Ik wil alleen maar dat Wietse terugkomt om te zeggen dat het hem spijt. Nou, voor mijn part gaat hij dan weer weg. Ach, het gaat je trouwens ook niks aan. Hier, in de naald, Sunderum. Dans je met mijn afloop of niet? Vast niet. Dans jij maar met maam. Ik weet trouwens niet of ik wel ga. Jij gaat, Famke. Pas maar op dat je niet gejonast wordt en op de mestvaal terechtkomt. Een knappe die mij voor achter naar buiten krijgt. Mij krijgen jullie niet, Jelle. We zullen zien. Eerst een matje van Ties. Nee, naar Grietje van Tjalf. Wel zeker die buis in de boek van angst. Dat zeg ik. Eerst naar Sils Lopke van Zweden. En die blijft binnen, Wedde. Dan een naam. Van Gerrit Niem. Ja! Het is al 6 uur geweest, pa. Ja, zo, Famke. Moet eerst de beesten doen. Maar de lantaarn hangt nog niet aan het hek. De deur staat toch open? Dan weten ze dat we ingeven. Nou, dat zou dan de eerste keer wezen dat we ingeven zonder lantaarn. Nou, dan doe je het zelf. De beesten gaan voor, hè? En als ze me dan op de mesthoop smijten? Dan zal ik je er niet van afhalen. Er is niks te zien. Misschien zijn ze wel eens een zilveren tjalf. Wie zal het zeggen? Ik doe het. Ik ben toch niet bang. Ha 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 ha
Bedankt, Heike, dat je me gered hebt van de mesthoop. Ik had je wel meteen herkend. Nee! Bedankt, Sint-Rems. We geven in, Sint-Rems. Vrijf me! Goedenavond, je vrouw. Ik heb een enkel aan jou. Goedenavond, meneer. Tot de volgende keer. Zo, daar komen we weer goedkoop vanaf. Schenk mij er maar eentje in, moeder. Mag ik ook wat? Glaasje met de onschuld. Nou, voor één keertje dan. Even goed betaal van die famkes van daarnet. Al fatsoenlijk was het. Dat had in onze tijd niet kunnen gebeuren, baam. Zeg, heb je gezien wie het waren? Tuurlijk. Zeker zorgdrager in jouw vergrote zip. Daar komt niks van terecht van die twee. Zeg, even zo goed aardig van Aike, hè, dat hij jou van de mestpaal gered heeft. Nou, ik had liever gehad dat het Jelle was geweest. Gelijk heb je. Hij was de kater. Ja. Ach, die jeugd van tegenwoordig. Nou, proost. Laat je niks wijs maken van vader, hoor. Hij was net zo'n wilde bras als Jelle. Oh, en je moeder dan. Mag ik straks naar achter naar het feest bij Anne Ruig? Hm? Nee, niet alleen. Maar ik heb afgesproken met Sils Lopke. Zeg, mag die dan? Allicht, Sil gaat ook mee. Zo. Vrouwtje daar dansen. Die heeft me gered van de mesthoop. Wie is dat vrouwtje dan? Eike natuurlijk, dat zie je toch zo. Zou het? Wedden? En die kater, dat is Jelle. Die neem ik. Voor Sundrum kunnen spelen. Ach, alles op zijn tijd, Arne. Zeg maar een borrel en een dansje, dat wil er nog wel best in, hoor. Kijk eens naar Lopke. Mijn Lopke. Die danst als de beste.
zeker, mevrouw. Mensen, en dan voordat de maskers afgaan, nog eenmaal Jan Birrewit. Ja, Eike. De maskers gaan af. Hey, tja, wat ben jij het? Hey! Jan! Hey, Doekse! Ah, Oede! Arij! Oh, ben jij het? Lelijke bedrieger! Echt boos, Lopke. Het was toch maar een grapje? Ik dacht eerlijk dat jij het was. Was maar waar. Hou me wat te drinken voor. Voor jou? Voor jou doe ik alles. Ik kan naar huis gaan. Heb je er nu al genoeg van? Alsjeblieft. Wat is er nou? Zoek je Lopke? Die gaat net weg. Kom, ga je mee? Die lamp? Nee, vader, ik heb die al. Is mijn moeder al slapen? Ik denk van wel. Ben je kwaad op me? Ik kon me nou niet vertellen dat je niet eerder wist dat het Jelle was. Had u het dan gemerkt? Jij hebt met hem gedanst. En de hele avond. En nog niet zo zuinig ook. Je moest je schamen. Ik schaam me helemaal niet. Ik heb de hele avond gedanst en ik vond het fijn. En ik heb de hele avond gedacht dat het Eike was. En als ik nou geweten had dat het Jelle was. Ik mag toch dansen met wie ik wil? Niet met Jelle. Waarom niet? Daar ben je te goed voor. Zo'n meidengek. Het is wel je eigen zoon. Die meidengek. Ik heb mijn zorg om je. Dat is alles. Dat weet ik, vader. Maar ik wil vertrouwd worden. Zeg ik dan dat ik je niet vertrouw? Nee. Wel trusten, vader. Doe je nou? Ga je nou al weg? Ja, mag ik. Ah, Eiken mag alles, maar het is nog ontzettend vroeg. En misschien zouden we nog één keertje kunnen dansen. Nee, we hebben de hele avond al gedanst. Nou, doe nou niet zo flauw. Alleen omdat Jelle één keertje met Matje danst. Eén keertje. Eén keertje met Matje, een keertje met Jouke en een keertje met Zeike. En ik ben in een hoekje blijven zitten. Ik ben geen muurbloem. Maar als Ties je vraagt of Zip of Teun, dan zeg je nee. Ja, maar die kunnen niet dansen. Kom nou. Met Sundrum, dan mag toch alles. Ach, kan mij het ook eigenlijk schelen. Die vervelende Jelle, daar komt het ook eigenlijk allemaal door. Hey. Kijk eens aan. Gaan we samen nog één keertje dansen? En dan breng ik je naar huis. Doen we toch allebei? Hè?
Jelle, ga weg. Ik hou van jou. Je bent dronken. En ik doe je niks. Echt niet. Ik dacht dat je wou. Maar ik zal je niet aanraken. Dat was dus helemaal geen grapje. Je bent toch niet mijn zusje? Als je wilt. Ik wil mama niet. Ik wil jou. Alleen jou. Toe nou op. Toe. Ga weg, Jelle, ga weg. Doe het niet. Ze hoor je. Jelle, ga weg. Eruit. Waar je vergist je? Eruit, zeg ik. Hè, toe, ik ben nog geen kind meer. Ah, nee, dat zie ik dat jij geen kind meer bent. Jij met je dronken kop in de hand niks te maken, versta je dat? Of moet ik soms raden wat je daar met haar wou? Hè? Versopen mij de gek. Als ik nog één keer merk dat jij met je eigen zuster... Ze is mijn zuster niet. Is jouw zuster wel? Ja, geloof me nou, pa. Ze is jouw zuster en ze blijft jouw zuster. Versta je dat? Doe nou, vader. Er is echt niks. Toe, zille. Mensen moeten niet altijd het slechte denken. Ah, nou, zo onderhand. Wees jij tenminste de verstandigste. Als dat jong nou nog één keer aanraakt, dan vermoord ik hem. Ik ben geen kind meer, vader. Ja, dat hoor ik vandaag de dag op de avondkop. Maar wat doet hij dan in de hek? Nou, ik was kwaad omdat hij deed alsof hij eiken was. Nou, en daar kwam hij zich voor excuseren. Nou, ik moet dat allemaal geloven. Trouwens, waar zit die dat stuk rotjong? Och, kun je wel. Hij houdt zijn kop onder de pompen, dat zal hem goed doen. Voortaan slaap lop ik hem met ons. En Jelle kan in de het. Ja. Als hij dat wil, dan zal dat wel het beste zijn. Ik peins er niet over. Ik doe het niet, vader. Ik ga niet bij jullie in de kamer. Ik wil niet bewaakt worden. Ik kan best mezelf verdedigen als het zou moeten. En als je me niet vertrouwt, dan ben ik je dochter niet meer. Eerst gaat Wietse de deur uit, omdat je me als een kind behandelt. En als het zo doorgaat, dan... kun je toch zo? Vader doet toch voor je best wil, Famke. Het is toch niet omdat hij je niet vertrouwt? Jij doet wat hier gezegd wordt. Haal je kleren nou maar. Morgen zien we wel weer verder. Je hebt gelijk hoor, Sil. Zo zal het wel het beste zijn. Maar dan moet jij ook van Lopke geloven dat er niks gebeurd is. Lopke. Lopke. Jelle. Moeder. Het spijt me. Had je dat niet eerder kunnen bedenken? Was dat nou allemaal nodig geweest? Ik had een borrel op, moeder. Ik wilde proberen om... Je kan Lopke beter vertrouwen dan mij, moeder. Waar is Lopke? Anne en Maria. Ze wil niet in de bedstee bij jullie. Ze wil niet bewaakt worden. Ze is geen schaap en vader is geen waakhond, zegt ze. Doe nou, moe. Ga nou slapen. Als het licht uit is, kruip ik wel in de het. Zeg nou niks tegen vader dat Lopke weg is, dan komt morgen wel weer naar. Ik dacht dat jij zo graag met maam omging. Doe nou moe. Daar hebben we morgen wel weer over. Goedenacht. Goedenacht. Goedenacht, moeder. Was er iets? Nee, er was niks. Ga nou maar slapen, Sil. Ga nou eindelijk eens slapen.
Hé, hey. Ben je daar? Even maar even liggen. Het was zo'n rare nacht. Ik zou het best willen. Maar de geiten moeten toch gemolken worden. De bezen kunnen zelf ook niks. Waar is vader? Bij de pomp. Het helpt tegen zieke neurgen. Zei hij nog iets? Nee. Het is alleen maar tussen lakens gevoeld. En die waren nog warm, dus. Wat zeiden Ade en Maria wel? Niks bijzonders. Je hebt mensen die begrijpen alles met een half woord. Het water kookt. Ik ga nu naar vader toe. Zeg hem waar ik vannacht geslapen heb. Zou je dat nou wel doen? Vroeger vond ik verstoppertje spelen leuk, moeder. Nou niet meer. Ach. Ik zal het maar meteen zeggen, ik heb bij Anus Maria geslapen. Wat? Ik kan heel goed op mezelf passen, vader. Jij wel, maar Jelle niet. Als Jelle en ik nou echt iets zouden willen samen, dan was er toch immers geen mens die dat tegen kon houden? En jullie vergeten dat jullie zelf ook jong zijn geweest. Nou, je hebt gelijk, Famke. Heyo, pa. Zo, jij hebt vannacht in de steeg geslapen. Lekker ook. Het was een zware nacht, hè? Zeg, als jij zo nodig aan een meid toe bent, wat mankeert er dan eigenlijk aan maam? Aan maam? Voor zover ik weet niks. Nou, net wat ik wou horen. Ik weet best wel een paar dat wil. Maar als ik dat deed, zou het toch om wat anders wezen? Ik dacht anders zo, maam is een vrolijk en fris meisje. Misschien wel, misschien niet. Dat zal ik toch eerst met mezelf uit moeten maken. Als ik er wil, dan vraag ik er wel, dan kan paap rekenen. En wil ik een ander, dan vraag ik die. Je doet maar. Maar van Lopke blijf je af. Het lijkt wel of ik vandaag alleen moet werken. Ik moet nog met Anne naar de Mulder. Oh. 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 Maak je maar geen zorgen over mij, pa. Ik ben misschien eerder getrouwd dan je lief is. Als je maar van Lopke afblijft. Nou zeg je tenminste niet van mijn zusje. Kan me niet schelen wat ze is. Je blijft van eraf en daarmee uit. En voortaan slaap jij in de het. Ja, nog laat geworden vannacht? Valt wel mee. Ik hoor dat Jelle weer een mooie grap heeft uitgehaald. Dan heb jij dat snel gehoord, man. Nou, hoe vroeger de mens op de dag lag, des te beter. Twee zakken stil. Zat. Bananen? Eén. Ik hoor dat maam van Gert en Nien vanochtend door Eikers thuis gebracht. Is toch een neef van jullie aan, hè? Ja. En wat wou je ervan? Nou, ik wou alleen maar zeggen, ik dacht eigenlijk dat maam zo'n beetje als sinds Jelle verzegd was. Man. Je maalt. Dat is mijn vak, Sil. Dat is mijn vak. Niet dat ik er wat mee te maken heb, hoor. Maar mama is een goede partij. Maar ja, nou wie ze de deur uit is, is misschien wel zo handig om de liefde binnen zijn huis te houden. Alleen maar is omdat hij een keertje tijdens het sunderen met zijn zuster gedanst heeft. Ach, man. Hebben jullie hier niks anders te doen dan elkaar te beloeren en te bekletsen? Maar ik bedoel het toch helemaal niet kwaad? Ik zeg alleen maar dat de Mulder, de dominee en de Hoefsmit hier een abonnement op de krant besparen. Ja, dan niet.
Maar dat was het dan, hè? Je kan in ieder geval weer vooruit tot de paas. Als er op Oosterend voor mijn part op Westermulder was, dan ging ik voortaan daar naartoe. Oh, dan zou je daar dezelfde praatjes horen. Weet je wat jij moet doen? Ja, dan weet ik best wat ik moet doen. Hoe? Dan hoeft niemand mij te raden. Oh, dan zal ik mijn mond maar houden. Ja, dat doe je goed aan. Wat wil je eigenlijk zeggen? Ik wou zeggen dat je dat met Lopke en Jelle anders moet aanpakken. Oh, zo. Ja, is Lopke nou een famke dat je midden in de nacht naar de buren jaagt? Jaagt, man. Ze is er uit zichzelf naartoe gegaan. Ik wist van niks. Ik dacht dat ze in de hut sliep. En Jaak? Ja, Jaak. Wees blij dat jij zo'n verstandig wijf hebt. Dat heb je al voor een hoop narigheid bespaard. Ze geeft de kinderen veel te veel hun zin. Je meent het allemaal goed, Sil. Ik weet het wel. Het is mijn plicht. De kinderen de weg te wijzen, maar die weg moeten ze zelf gaan. Kijk nou eens naar dat hors van jou. Heb jij ooit een zweep gebruikt? En is een kind minder dan een hors? Jij moet dus leren af en toe met je tong te klakken en te zeggen fort of zo. Wat doet God? Hij geeft ons de kennis van de goede en de kwaaie weg, maar we moeten hem zelf gaan. Hij houdt ons niet aan de roop. Hoe groter het kind, des te meer moet je het loslaten. Een mooie preek, hè? De dominee zou het je niet verbeteren. Maar de werkelijkheid is wel even anders. Wat denk jij dat er nou zou gebeuren als ik dat kind die vrijheid gaf waar jij het zo over hebt? Hè? Ja. Nou. Gaat sneeuwen, hoor. Als je wijs bent, haal je je schapen binnen. Ik vroeg je wat. Ik heb zeker meer vertrouwen in Lopke dan jij. Ik heb haar vannacht zien dansen, jij niet. Ik heb haar vannacht binnengelaten, jij niet. Het gaat niet om Lopke. Nee. Het gaat om Sil. Word hard. Dames en heren, als voorzitter van de Geluidhinder Schiphol kan ik u rustig zeggen dat de meeste verhalen rond Schiphol schromelijk worden overdreven. Ik woon zelf al persoonlijk jaren in Bad Hoeverdorp, maar ik hoor totaal niets van alle DC-9's en Jumbo's die overkomen. Het wordt overdreven. Ik hoor er totaal niets van.